Is het nou hinder- of paardendagen? Ja, ten hoe je het nemen willen. Hè. Ken ik de hinderdagen werden, maar het mij van mij de hinderdagen werden, ja. Dus het is net de paardendagen, ja, dat we de hele tijd. Nou ja, als de man namen had, hè, zeiden ze dan. Hè, maar Het is hier hartstikke leuk, het is hier al jaren prachtig mooi. En is nou de hinsterdagen of de paardendagen? Het is de paardendagen. Samara Heide die had een heesterdagen. Dit zijn de paardendagen. Ik net paarden, maar paardendagen. Ik ben eens wel benijd. Is het nou de hinsterdagen of de paardendagen? Volgens mij waren het een paar dundagen bij in verband met al die Hollanders die komen. Kom je een soort Hollanders dan? Of? Verder hele grote en ze proberen ik op Fries te leren, dus dat is het mooiste. Ja, dat lijkt me ook gevonden, maar dat jetsa, dat kan je net oorzien zo. Is het nou hinder- of paardendagen?